Maar dat de fietsers nou over de rijbaan, met de auto's ook rijden, op een rotonde zo komen, dan komt er de ene voorrang op een rotonde. En dan ga ik gewoon voorrang op alle auto's. Volg ik gewoon de rijbaan. Goed, om te denken dat er wat van rechts komt. En dan weer mooi op de rijbaan blijven. 31 kilometer gebied. Wethouder Kees Wielstra van Dantemediel weet in elk geval wel hoe je veilig hoe de nieuwe rotondes in de bad komen kennen. Maar dit geldt net voor elke ien. Zij is het bij vrouw Ellens van den Bad tieren onduidelijk en voelt zich onveilig in een nieuwe situatie. Ja, en gelukkig zitten ze er weer in, dus daar ben we heel blij mee, wat de auto's betreft. Maar wat de fietsers betreft is het één grote warboel. Ten eerste dit exemplaar, hè, wat hier zit. Dat zit je echt helemaal in het paard. Zuiverkrek kan er maar voorbij. Die bak maar erbij. Nou, daar ben ik het helemaal mee eens. Want je hebt hier helemaal geen ruimte, geen uitwijkmogelijkheden vanwege de dikke balstien die je lezen. En als we hier langs gaan, dit grijze paardje zit ik er maar. En daar gaan we langs. Dan zitten de auto's achter u op de rotonde. U is de toeter in. Aan de kant, wij komen er aan. Nee, wij vinden het net echt veilig worden. Ik ga recht uit. Want ik ga hier altijd langs. Het probleem ontstaat volgens mij doordat de mensen op een fiets gewend zijn om op een bepaalde manier gebruik te maken van die wei. En dat zijn patronen die ben er jaren en jarenlang inslieten. Nu is inrichting verloren en de fietsers doen ongeveer nog hetzelfde als vroeger toen er een fietspaad lag. En dat betekent dat een fietser, dus is nog gewoon een fietser op de linkerkant van de dik over het fietspaad gaat. Dat is bijzonder. Dat is eigenlijk nergens in Nederland de bedoeling dat mensen links fietsen. En toch gebeurt het hier. Nou ja, dit weer mijn punt. Hier geef het even hoe gaan met de verkeersdeskundigen. Is dit nou wel verstandig? Ja. Die nemen we even mee. Ja. En jouw instructies. Ja, neem hem maar mee. Ja, ja. Zo sterk ben ik net. Voor vrouw Ellens is het na een kwarte uitlees van Wielstra al een stuk duidelijker worden. Ik zal de gemeente de laatste puntjes nog op de i zetten, zodat alles duidelijk is, ook voor orenfietsers. De green-inrichting moet er nog in. Er moet nog verkeersborden bij, die ben in de maak, ook die instructieborden. We gaan nog een oerstekplak voor de mensen die hier achter ons in het klimmergebouw wonen. Dus de puntjes moeten nog op een i. En dan monitoren we even, dan zien we gewoon even het oor van hoe het nog gaat en waar we nog verbeteringen toepassen kunnen. Nou, in eerste instantie dat ding erbij. En ja, nu willen ze alle keer nieuwe bordjes zetten. En hier een bordje en daar een bordje. En hier die erbij staan om te zeggen van nee, je moet voortaan deze kant uit. Ach, we moeten maar afwachten wat de gemeente er uiteindelijk mee doet. Maar ik wil alleen maar even zeggen, het kan veiliger.